Goeie allereerst, noffelijk dat je weer sjoggen naar RTV NOF. Via kanaal 20 dat je mij sjoggen. Mocht je geen geloerd hebben, dan weet je het, dan kun je altijd nog oerskakelen naar het reservekanaal. Maar ook via onze social media, via Facebook en YouTube en onze website rtvnof.nl. We zijn weer rechtstreeks vanuit de verbindingstjerken in de Westerrijn. En fijn dat je ook deze mannen weer bij u binnen en mij elkaar dat we deze dienst beleven kennen. Voorganger voor deze dienst is Bernard Terlouw. De muzikale ondersteuning wordt Dien Troggrien. Organiste van de dienst is Hanneke Postma en de trompetist is Eddy Huizinga. Tijdens deze dienst kinderen ook weer jong worden aan de digitale collecte. En liekers vorige weken doen we dat weer via onze website kerkcollecte.com. Tijdens de dienst je een aantal keer het bankrekeningnummer van de Tjerken van de Westerrijn hier voorbij komen. Ik daar kun je zelfs jou gaven aan oermeidje voor deze dienst. De volledige opbrengst gaat liekers vorige weken weer naar de voedselbanken van Kolm, van Dokkum en van Dantumadiel. En ik kan je vertellen dat dat al een week massaal gebeurd is, dus daar ben we heel erg blij mee. Namens alle vrijwilligers van RTV NOF wensen we jou een noffelijke, maar vooral gezegende dienst. U allemaal ook heel hartelijk welkom. Eddy en Hanneke hebben ons de woorden al te binnen gebracht. U alleen kunt ons hart vervullen. Dat was eigenlijk een lied voor God. Zullen we een moment stil zijn en proberen los te laten wat er allemaal in onze gedachten zit en onze gedachten op God richten. En wij mogen geloven, en dat spreken we dan ook in geloof uit, dat onze hulp is in de naam van de Heere, die de hemel en de aarde en ook ons, mensen, gemaakt heeft. De Heere die trouw blijft tot in eeuwigheid. Nog nooit heeft God losgelaten wat zijn hand eenmaal begon. En daarom, u allemaal verspreid in uw huizen,
genade, zei u. En vrede van God, de Vader, de Zoon die onze Heer is, samen met de Heilige Geest, die onze troost is. Amen. Ik wou beginnen met het voorlezen van een woord uit de Psalmen. Een bemoediging die in dezelfde lijn doorgaat als wat we net gehoord hebben, Psalm 42. Het hert dat verlangt naar God. Zo zegt in Psalm 16 David: ik stel mij de Heere bestendig voor ogen. Omdat Hij aan mijn rechterhand staat, wankel ik niet. En daarom verheugt zich mijn hart en juicht mijn ziel. Zelfs mijn vlees zal in veiligheid wonen. Want gij geeft mijn ziel niet prijs aan het dodenrijk. Noch laat ge uw gunstgenoot de groeven zien. Gij maakt mij het pad des levens bekend. Overvloed van vreugde is bij uw aangezicht. En lieflijkheid is in uw rechterhand voor eeuwig. Ja, dat is Psalm 16. Dat zijn geloofswoorden en daar houden we ons aan vast, daar bidden we om. Zullen we samen bidden? En als u thuis zit, is het misschien even wennen, want misschien hebt u net een kopje koffie gepakt. En misschien stuiteren de kinderen nog rond. Van alles is mogelijk. Dat kunnen wij van hieruit niet zien. Maar nu we gaan bidden, is het misschien goed om ook thuis de handen te vouwen en de ogen dicht te doen. En te beseffen dat door de Heilige Geest God ook in uw kamer bij u kan zijn. Laten we bidden. Trouwe Vader in de hemel, wij zoeken uw aangezicht. Wij zoeken nu met onze concentratie, met onze gedachten naar u, Heer. Heer, ik heb net voorgelezen voor iedereen dat er overvloed van vreugde is bij uw aangezicht. Daarom zoeken we uw aangezicht, Heer. Omdat we beseffen dat als we bij u in de buurt zijn, dat ons hart dan nieuwe energie krijgt, nieuwe moed, nieuwe durf. En dat hebben we nodig. Daar verlangen we naar. Heer, overvloed van vreugde bij uw aangezicht. Geeft u ons dat. En wij beseffen heel goed dat er ook allerlei belemmeringen zijn. Niet in het minst ons eigen hart, Heer. Soms ons ongeloof. Misschien weten we eigenlijk niet eens zeker hoe het nou zit met u. Of u wel bestaat. En wat we nou van u merken. En wat we nou ervan allemaal moeten van vinden. En ach Heer, er zijn zoveel barrières. Domme dingen die we doen. Ruzie die we maken. Irritatie die er zit. Maar u weet het allemaal. En daarom bidden we tot u, Heer. Vergeeft u dat. Vergeeft u dat, Heer. En geef, Heer, uw Heilige Geest. Kom nou met uw Heilige Geest bij ons, Heer. Verspreid als we op dit moment zijn over al onze huizen. Kom met uw Heilige Geest, Heer. En mogen we merken dat u er bent. En dat u van ons houdt. Dat het waar is dat als we in uw nabijheid zijn, dat we dan weer energie krijgen. Weer moed. Vreugde. En wilt u tot ons spreken, Heer, dat iets ons raken zal, misschien uit een lied, als er zo meteen door Grien wordt gezongen, dat het ons zal raken. Als we uw woord lezen, Heer, als we nadenken en luisteren. Mag er dan een gedachte zijn van u die ons zo raakt, dat we durven zeggen dat u tot ons sprak. Spreek, Heer, uw gemeente hoort. Dat bidden we in Jezus' naam. Amen. De mannen van Grien, die waren eigenlijk allemaal helemaal met pensioen. Maar ja, wat is pensioen in deze tijd van corona? Ze zijn weer terug en ze willen voor ons een gebed zingen. Een gebed
van de hoerder van het boek. En die zei in Jeremia, ik zet mijn wet in je hart en ik schreeuw in je hart. Des jongen weer hoor. God van Bibel lezen, hoorder uit het boek. Vol mijn heid ik wezen, neem mijn gebroek. Lid me een werktuig wezen, een werktuig in jouw hand. Zat te leebjen, nou en alom. God van alle mensen, God van al wat is. Hartje nij mijn thezen, nij wat in mij is. Wil je woorden schreeuwen, schreeuwen in mijn hart. In mijn leven, heel mijn leven, is jouw wet. God van alle goede, God van alle ben. Vol mijn heid als wezen, doch mij als jou ben. Net wat ik zo wolle, net mij wel is wet. In mijn leven, heel mijn leven, is jouw wollen wet. God van alle zangjes, God van alle wet. Liet mij altijd dankje, voor wat mij schonken wordt. Liet mij immer wijzen, een werktuig in jouw hand. Zat te leebjen, nou en alom. Bouke heeft daarnet al de collecte genoemd. Ik noem hem u ook nog. Aan het eind van de dienst gaan we het nog even apart noemen. Maar de collecte is bestemd voor de voedselbanken in deze regio. En zometeen komt er een gironummer, of een banknummer moet ik tegenwoordig zeggen. En u kunt dat overmaken. U kunt ook naar kerkcollecte.nl gaan. En dan kunt u toch ook iets geven aan anderen die het nodig hebben. Er zijn mensen die hebben gevraagd, hoe zit het nou met die liederen? Kun je nou niet gewoon een psalm of een gezang doen wat we kennen? Ja, dat kon eigenlijk niet zo makkelijk. Want als we een filmpje zouden nemen van YouTube, dan zitten daar rechten op. Dus dat is niet helemaal mogelijk geweest. Deze week is dat aan het veranderen. En geeft de EO bijvoorbeeld de rechten vrij. Dus in de komende weken kan het misschien wat de muziek betreft nog wat veranderen. Maar ik denk dat wij geluk hebben dat deze mannen voor ons willen zingen. Dus wat dat betreft komen we er nog niet zo slecht mee af. Ik wil u een stukje voorlezen uit Filippenzen. Filippenzen 4. En dan lees ik van 4 tot en met 7. Verblijd u in de Heere te alle tijden. Wederom zal ik zeggen, verblijd u. Uw vriendelijkheid zij alle mensen bekend, de Heere is nabij. Wees in geen ding bezorgd. Maar laten bij alles uw wensen door gebed en smeking met dankzegging bekend worden bij God. En de vrede van God, die alle verstand te boven gaat, die zal uw harten en gedachten behoeden in Christus Jezus. Dat is de Bijbellezing van vanmorgen. Dit is het woord van God. En zoals we dat in de kerk vaak zeggen, zalig, dus gelukkig zijn zij die hierop hun leven bouwen. Amen.
Ik wil Josiekje in een stilte. Willen jullie dat voor ons zingen? Jouzelfs ben de minsteens. Jouw naam meidje ik je grut. Jouzelfs ben de minsteens. Jouw naam meidje ik je grun. Want jou ziet je in de stilte. Wie in boer jou wut. Daarin jouw wegen vinden. En leren hoe je volkje ken. Jouzelfs ben de minsteens. Jouw naam meidje ik je grut. Jouzelfs ben de minsteens. Jouw naam meidje ik je grut. Wel jou ziet je in de stilte. Wie ging in boer jou wut. Daarin zal ik het leren, hoe ik eeuwig gelukkig worden kan. Jouzelfs binnen mijn steens. Jouw naam meidje ik je grut. Jouzelfs binnen mijn steens. Jouw naam meidje ik je grut. Waar jou ziet je in de stilte. Mijn geen boer jou wut. Laat mij direct in leren. Ook daar een zegen wezen kind. Ook daar een zegen wezen kind. Nou zeg, dankjewel dat jullie de gitaren toch niet aan de wilgen hebben gehangen. Bedankt voor het zingen. Beste vrienden, we gaan nadenken over dat stukje uit Filippenzen 4. Dat is een stukje wat een beetje haaks, een beetje dwars staat op deze verwarrende tijd. Alles is anders. Alles is anders. Dat merken we allemaal. Normaal zit het hier mooi vol. Nou, het is heel bizar om hier te staan. En het is ook wel redelijk bizar voor u waarschijnlijk thuis dat u nou naar een kerkdienst zit te luisteren. En bedenkt dat God in uw kamer is. En misschien iets tegen u wil zeggen. Alles is anders. En wat ook wel wat lastig is dat iedereen het weer op een eigen manier meemaakt. Iedereen ervaart de dingen zo door zijn eigen omstandigheden op zijn eigen manier. Het maakt heel veel verschil of de kinderen thuis zijn of niet. Het maakt heel veel verschil of je een vaste baan hebt of dat je als ZZP'er opeens over je financiën in zorgen zit. Het maakt heel veel verschil of er een zieke is. Of dat je eigenlijk gewoon wat extra vrij hebt. En hoe je dat ervaart is zo verschillend dat je elkaar soms niet eens helemaal begrijpt. Mensen reageren ook heel verschillend. Sommige mensen reageren op zo'n situatie als dit met een soort relaxedheid. En anderen worden gespannen. Sommigen worden zelfs depressief. Angstig. Onzeker. En wat ik zelf ook heel lastig vind is dat er zoveel informatie op je afkomt. Zoveel verschillende ideeën over het coronavirus en hoeveel zijn er nu weer overleden en hoeveel op de IC en zijn er genoeg bedden. Maar de griep heeft altijd ook al heel veel sterfgevallen en het komt maar op je af met steeds nieuwe nieuwsberichten. En wat moet je er allemaal mee? Ik vind het wel ingewikkeld wat je daar nou mee moet. En dan is het niet alleen
zeg maar over het corona. Maar er zijn ook nog voor ons als gelovigen, als christenen, heel veel, ja, zou ik het noemen, christelijke prikkels. Mensen sturen bijbelteksten op, liedjes worden gedeeld. Ik krijg allemaal appjes met filmpjes. Overal zijn livestreams. Elke beetje zichzelf respecterende geestelijke persoon die spreekt nu bandjes in, die worden uitgezonden. En dat spoelt maar over je heen. En ja, ik merk dat ik soms niet eens precies weet wat ik daar nou van vind. En dat ik dan zelfs wel wat aarzel. Soms kan ik zoveel niet eens allemaal tegelijk bedenken. Dat komt natuurlijk ook omdat ik helemaal uit mijn gewone doen ben. En nu ook. Je bent uit je gewone doen. Dus je gewone manier van reageren heb je ook niet echt. En om eerlijk te zijn, het kost mij ook meer moeite dan gewoonlijk om mijn routine, mijn gewone discipline met God te hebben. Terwijl ik meer tijd heb in dit geval, in mijn geval, vind ik het lastiger om er even voor te gaan zitten en stille tijd te houden en te bidden. Dat is toch vreemd, hè? Deze dagen moet ik vaak aan Titus Brandsma denken. Een oprechte Fries. Een priester die heel erg betrokken was bij de bouw van de Bonifatiuskapel. En misschien bent u het afgelopen jaar nog wel bij de musical geweest over Titus. Hij heeft heel veel gedaan voor de Friese taal. En hij reisde aan het begin van de oorlog door heel Nederland om de journalisten en de kranteneigenaren te bemoedigen en aan te sporen om zich te blijven verzetten tegen de Duitse bezetter. De Duitsers kregen een bloedhekel aan die Titus Brandsma. En ze arresteerden hem. En om zijn leven extra moeilijk te maken, besloten ze hem op te sluiten in eenzame opsluiting. In een isolatiecel. En ze dachten, dan krijgen we hem wel klein. Maar waar ze niet op gerekend hadden, was dat Titus Brandsma een karmeliet was. Een priester die er zich in geoefend had om, hoe druk hij het ook had als journalist en als hoogleraar in Nijmegen, hoe druk hij het ook had, om altijd ruim tijd te nemen om God te zoeken. Om te wandelen met Jezus. Om te bidden. En weet je wat er dus gebeurde toen hij in die isolatiecel zat? Hij brak niet. Hij gaf de moed niet op. Integendeel. Tot grote irritatie en verbijstering van de Duitsers. Weet u wat hij schreef? Ik zal het u voorlezen. In zijn dagboek. Beate solitudo. Gelukzalige eenzaamheid. Ik ben er al helemaal thuis in dat kleine celletje. Ik heb me er nog niet verveeld. Integendeel, ik ben er alleen, oh ja, maar nooit was onze Heer mij zo nabij. En ik kan het uitjubelen van vreugde dat Hij zich weer eens geheel door mij heeft laten vinden. Zonder dat ik bij de mensen of de mensen bij mij kunnen komen. Hij is nu mijn enige toeverlaat. En ik voel me veilig en gelukkig. Ik wil hier wel altijd blijven als Hij het zo beschikt. Ik ben nog zelden zo gelukkig en tevreden geweest. En zo schrijft hij in zijn dagboek op een prachtige manier. Iemand die in quarantaine zit, die dus opgesloten zit, die niet weg kan. En die merkt hoe God nabij is. Ja, eenzaam, maar niet alleen. Titus Brandsma heeft het niet overleefd. Ze hebben hem gemarteld en in 1942 was zijn lichaam op. Gewoon stuk geslagen. Maar zijn geest was ongebroken. En nadat hij gestorven was, schreef een andere
gevangene in Dachau in zijn dagboek. Titus Brandsma. Hij was altijd vriendelijk. En hij was altijd blijmoedig. Dus ik denk met regelmaat deze dagen aan Titus Brandsma, die opgesloten zat. En hoe hij reageerde. En eigenlijk ben ik daar wel wat jaloers op. En gelukkig begrijp ik het ook wel een beetje. Ik ben dankbaar dat ik dat kan zeggen, want ik herken ook wel wat hij schrijft. Want hij heeft met God geleefd en daardoor waren de omstandigheden voor hem niet bepalend. Dat is een belangrijk zinnetje, dat ga ik nog een keer zeggen. Want hij heeft met God geleefd en daardoor waren de omstandigheden niet bepalend. Als je de Bijbel kent, dan kan het bijna niet anders of je gedachten gaan, als ik dit zo vertel, ook naar Paulus, de apostel Paulus. Met hem ging het eigenlijk net zo. Heel wat keren werd hij gearresteerd, gemarteld en dan met een kapotgeslagen lijf in de cel gegooid. En ook voor hem gold dit. Hij leefde zo met Jezus, dat hij gewoon niet wilde dat de omstandigheden hem bepaalden. Dan is dat indrukwekkende gebeuren, dat is beschreven in Handelingen 16, als hij samen met zijn vriend Silas afgeranseld is door een mensenmenigte. Ze hebben hem met stokken afgeranseld en dan staat er heel klinisch gezegd in de Bijbel, ze kregen vele stokslagen. Nou, dat moet je eens voorstellen. Ze hebben op de grond gelegen. Mensen hebben erop ingeschopt en gehakt en getrapt. En uiteindelijk zijn ze de gevangenis binnengesleept. Ze zijn naar de kerker gesleept. En in die kerker werden ze ook nog vastgemaakt. Nou, deze mannen konden al nauwelijks meer lopen. Maar die werden dan voor de zekerheid nog vastgemaakt in een blok. En daar zaten ze verkrampt van pijn. En toen werd het nacht. En toen het middernacht werd, zo staat het dan beschreven, toen besloten Paulus en Silas voor God een loflied te zingen. Een loflied. Waarom? Omdat ze zich zo lekker voelden. Ik ben vandaag zo vrolijk, zo vrolijk. Nee. Omdat ze goede moed hadden? Nee. Omdat ze besloten hadden dat de omstandigheden niet hun leven zou bepalen. Omdat ze besloten hadden dat God hun leven bepaalde. En daarom zongen ze, waarschijnlijk niet met hun gevoel, dat zal later gekomen zijn. En er gebeurde daarna ook van alles. Maar ze zongen met hun wil. Met hun geloof. Met hun stem. Dat heb ik ook voorgelezen uit Filippenzen. Van dezelfde Paulus aan de Filippenzen een aansporing. Verblijd u in de Heere te allen tijden. Dat schreef hij. Wees altijd verheugd. Wees altijd blij. Uit deze brief, Filippenzen, kun je opmaken dat Paulus dit schreef toen hij weer een keer in de gevangenis zat. Weer opgesloten, voor de zoveelste keer. Maar in de gevangenis schrijft hij dan aan de Filippenzen een brief waarin hij maar liefst 16 keer heel nadrukkelijk tegen ze zegt: wees blij. Zorg dat je je blijdschap vasthoudt. En het is een hele bizarre situatie waar hij in zit, want zijn leven is niet zeker. Hij is aan het afwachten tot de uitslag van een proces komt. Dat kan zijn dat hij daardoor de doodstraf krijgt. Zijn leven kan zomaar afgelopen zijn. De deur kan opengaan en dan is zijn executie daar. En dan schrijft hij dus
als hij wat mag zeggen tegen die Filippenzen, zorg dat je altijd blij bent. We weten uit andere brieven dat Paulus het heel moeilijk heeft gehad. Dat het nou niet zo was dat hij een heel vrolijk leven had. Of dat het een heel vrolijk mannetje was. Dit soort blijdschap gaat niet over, oh, ik ben zo vrolijk. Dit soort blijdschap gaat over iets anders. In Korinthe zegt hij bijvoorbeeld, we hadden het op een gegeven moment zo moeilijk dat ik aan mijn leven wanhoopte. Dus hij wist wat wanhoop was. En daarom is het niet van, joh, het valt wel mee. Het valt wel mee, kop op jongen, don't worry, be happy. Dat was het dus niet wat hij schreef. Het moet zoiets betekenen als, laat je niet door de omstandigheden bepalen. Maar laat de omstandigheden even los. En richt je op God. Verblijd je in de Heere te alle tijden. Hou vast aan God. Zoals Titus Brandsma het schreef. Die dezelfde ervaring dus had, zoals ik dat net heb voorgelezen. Hij heeft zich door mij weer laten vinden. Dus ik heb God gezocht. Het is niet een knopje wat je even omzet, dat je denkt, nou, ik voel me een beetje vervelend. Ik moet maar even op God richten. Oh, wat ben ik opeens weer blij. Dat is natuurlijk niet wat er gebeurt. Hij heeft God gezocht. En hij heeft zich laten vinden. En dat heeft iets met zijn hart gedaan. Bij Titus Brandsma, bij Paulus en ook bij ons. Ik weet zeker dat als Paulus in deze tijd mocht preken tegen ons allemaal, die thuis zitten in quarantaine, dan zou hij zeggen, ik weet wat het is om in quarantaine te zitten. Om er niet uit te kunnen. Ik weet dat het je gek kan maken. Maar mijn opdracht is, zorg dat je blij wordt in de Heere. Wees verheugd. Als je er niet uit kan, gewoon door de deur, omdat dat niet kan of mag. Je kan er wel uit naar boven. Verblijd u in de Heere. Want Jezus leeft. Hij is er echt. En je kunt gaan bidden. Je kunt gewoon gaan praten. Daar zijn geen voorwaarden voor. En dan kun je je gedachten en daardoor ook je gevoelens gaan vullen met God. En dan zul je merken dat je er blij van wordt. Want God houdt van je. En hij wil je nieuwe moed geven. Hij wil je nieuwe visie geven. Hij wil je kracht geven. Hij wil je zijn Heilige Geest geven. Als het fout gaat, omdat je ruzie maakt of geïrriteerd bent. Als het fout gaat omdat je depressief raakt. Als je vastraakt in je quarantaine. Dan wil hij je ruimte geven. Dan wil God je bemoedigen. Als je dus loskomt van de omstandigheden. En je grijpt God vast. Net zoals de telefoon die soms helemaal leeg is. Moet je even aan de oplader. Zo moet je God vastpakken. En zeggen, Heer, help mij. Want ik voel me zo leeg. Ik heb u nodig. En dan gaat het rode batterijtje langzamerhand weer op groen. En dan vind je je vreugde weer terug in het leven. En Paulus begrijpt heel goed dat het niet zomaar wat is dat hij dat zegt. Het is geen knopje wat je omzet. Het is een worsteling soms. En daarom herhaalt hij het ook. Dan zegt hij ook, wederom zeg ik, opnieuw zeg ik u, verblijd u. Want ik heb wel door dat dat moeilijk is. Dat dat niet natuurlijk is. Dat dat tegen dit alles wat wij zien ingaat. Opnieuw zeg ik, verblijd u. En hij heeft het in die brief al 16 keer gezegd. Hij heeft in hoofdstuk 3 vers 1 zegt hij zelfs, ik besef wel dat ik het herhaal. Ik ben natuurlijk ook niet dom.
Ik herhaal het, voor mij kost dat niet veel moeite. Ik schrijf het gewoon nog een keer op. Maar voor u is het heel belangrijk om u te verblijden. Nou, laten we het praktisch maken. Hoe doe je dat dan praktisch? Als je dat zou willen. Ja, u hebt het al gehoord. Dat doe je door te gaan bidden. Dat is door te bidden. En dan bedoel ik dus niet bidden voor je eten, wat natuurlijk ook uitstekend is. Maar ik bedoel bidden voor jezelf. Op je slaapkamer. Of in de schuur. Of als je gaat lopen door de mieden. Maar bidden voor jezelf. En er zijn heel wat manieren om te bidden. Je kan gaan bidden door te zingen. Paulus en Silas die gingen een loflied zingen. Je kan bidden door stil te zijn. Mijn ziel is stil voor God de Heere. Maar je kan ook bidden door te praten. Door het dan maar van je af te praten. Dan moet je wel even in je eentje gaan zitten, want midden in de woonkamer met iedereen om je heen gaat dat niet werken. Maar als je dan even een binnenkamer opzoekt, dan kun je praten tegen God. En dan zegt Paulus, zeg dan maar alles. Wees in geen ding bezorgd, zegt hij. Dat wil zeggen, met andere woorden, laat je nou niet door de zorgen van het moment bepalen, maar laten bij alles je wensen bekend worden bij God. Ga maar zeggen wat je wil tegen God. Heer, en dan zeg je het maar, zoals in Psalm 62 staat, ik stort mijn hart uit voor uw aangezicht. Nou, zeg het dan maar allemaal tegen God. Heer, en dan kun je al die dingen noemen. Heer, ik vind het zo erg dat ik mijn ouders niet kan zien. Dat ik mijn kleinkinderen niet kan zien. Heer, ik val mezelf zo tegen als ik reageer op mijn vrouw of op mijn man. Maar we zitten elkaar zo op de lip. Heer, ik raak mijn geduld kwijt. En ik heb moeite. Ik heb zorgen, Heer, over de financiën. Heer, ik ben bang dat ik zelf ziek word. Ik ben bang voor die anderen die ziek zijn. Ja. Stort je hart nou uit voor mijn aangezicht, zegt God. En Paulus voegde dan nog een klein zinnetje toe. Dan zegt hij, doe het dan maar gelijk met dankzegging. Laten bij alles uw wensen door gebed en smeking met dankzegging bekend worden bij God. Want je kan al gelijk gaan danken. Want als je dit doet, dan gaat er wat gebeuren. En dan volgt er een belofte. Dan schrijft Paulus in Filippenzen een belofte. Een fantastische belofte. Typisch voor hoe God reageert als je dit doet. En om dat te begrijpen, om die belofte te begrijpen, kunnen we kijken naar de week die voor ons ligt. Dit is wat we noemen de stille week, want die eindigt op zaterdag met grote tragische stilte. Langs Witte Donderdag, waar Jezus wordt gearresteerd, komt Goede Vrijdag, waar hij wordt gemarteld en gedood. Op Witte Donderdag bidt Jezus nog. In de hof van Getsemane doet hij wat Paulus hier ook schrijft. Dan laat hij door gebed en smeking zijn wensen bekend worden bij God. Dan zegt Jezus tegen de Vader, Vader, ik zie het niet meer zitten. Ik begrijp het niet meer, ik wil het ook niet meer. Vader, laat deze beker aan mij voorbij gaan. En dan met gebed en smeking bidt hij tot God. En wat doet God dan? God neemt de beker niet weg. De omstandigheden van Jezus veranderen niet. Ze worden er alleen nog slechter op. Want daar komen de Romeinse soldaten al aan. Ze arresteren hem, ze slaan hem, ze bespotten hem. Hij wordt veroordeeld en hij sterft.
waar is God nu? Ik heb toch zo gebeden. Waar is God nu? God doet 2 dingen. En het is typisch in de zin van kenmerkend voor God. Hoe hij op deze verschrikkelijke omstandigheden reageert. Het eerste wat gebeurt, wordt door Lucas heel zorgvuldig beschreven. Lucas heeft dat allemaal nagegaan. Hij heeft dat nagevraagd. En daardoor heeft hij dat ontdekt en hij schrijft het op. Zodra Jezus had gebeden met gebed en smeking, niet mijn wil, maar uw wil geschieden, kwam er een engel. En kreeg hij kracht van God. De omstandigheden veranderden niet, maar hij kreeg kracht om het vol te houden. Dat is het eerste wat God doet. En het tweede wat gebeurde was onvoorstelbaarder dan ooit. Zoals gezegd, God veranderde de omstandigheden niet. Ze werden zelfs nog ondraaglijker. Maar God ging er dwars doorheen. En aan de andere kant van de ellende begon God iets totaal nieuws. Want op de paasmorgen is Jezus opgestaan uit de dood. En is alles wat hij gevraagd had in een heel nieuw licht komen te staan. Het licht van de paasmorgen. Dat is het tweede wat God doet. Dwars door het lijden heen. Wij hadden, als we God waren, het echt anders gedaan. Dan hadden we de omstandigheden gelijk veranderd. Het virus zou verdwijnen. De dokters zouden alles kunnen oplossen. Zo doet God het meestal niet. Zijn weg gaat dwars door alles heen. En aan de andere kant van verdriet en pijn en lijden is God met iets nieuws. Dat is God. Paulus beschrijft daarover in Filippenzen 4 de belofte. Dan zegt hij, als je nou door gebed en smeking met dankzegging al je wensen hebt bekend laten worden bij God, wat zal er dan gebeuren? Niet je omstandigheden zullen veranderen. Maar als je God vastpakt, dan zul je merken dat de vrede van God, die alle verstand te boven gaat, je hart en je gedachten zal gaan behoeden. Je hart komt tot rust. Je gedachten malen niet meer zo rond. Dan zul je de vrede van God gaan ervaren. En als je dan rondkijkt en denkt, ja, maar alles is er nog steeds zoals het is. Ik begrijp het niet. Nee, zegt Paulus, dat klopt. Het is de vrede van God die alle verstand te boven gaat. Maar het is wel degelijk de vrede van God. En daarom ging hij met Silas zingen, omdat hij die vrede van God zo verschrikkelijk nodig had. Ik word gek van corona. Ik word gek van mijn kinderen. Ik word gek van mezelf. Ik word gek van alle nieuws. Maar de vrede van God, die alle verstand te boven gaat, kan je hart en je gedachten behoeden. Hoe moet u dat praktisch doen? Hoe kan u dat praktisch doen? Ja, tot slot, ik moest daarbij denken aan een voorbeeldje. Als ik als jongetje een splinter in mijn vinger had, en volgens mij werkt het ook bij grote mensen, of in mijn voet, dan zei mijn moeder, oh, joh, dat is helemaal al aan het ontsteken. Weet je wat je moet doen? Hier komen, je moet even 10 minuten in een warm bakje of in een warm tijltje met water en soda zitten. Maar daar heb ik nou geen zin in. Ja, dan hou je die ontsteking. Even gaan zitten, 10 minuten en leg het er maar even in en dan weekt het wel. Weet je, en dan gebeurde dat. En soms moet je een tweede keer doen en de volgende dag nog een keer. En dan op een gegeven moment dan gaat die splinter er wel uit. En op een gegeven moment merk je dat die ontsteking ook minder wordt. Dat kunnen wij doen.
10 minuutjes per dag even naar God toe gaan. En zeggen, Heer, ik moet even in uw badje liggen. Sorry voor de vreemde vergelijking. Ik moet even bij u weken. Het is geen knop die ik omzet. Het is niet in 1 keer klaar. Ik moet even 15 minuten in u liggen. In u weken. Hoe doe je dat? Nou, heel praktisch. Als u nou denkt, de komende tijd ga ik dat proberen. Nou, dan kun je een psalm lezen. Psalmen zijn makkelijk te vinden. Hè? De Bijbel is nogal ingewikkeld, maar de psalmen zitten al precies in het midden. Dus die kun je terugvinden. En dan zou ik zeggen, probeer bijvoorbeeld... 16 is een mooie. 27. 62. Klinkt een beetje als de lotto. Nou, die win je dan ook als je deze psalmen leest. 16, 27, 62. Of je gaat de Filippenzenbrief lezen, klein stukje. En dan ga je zeggen, Heer, ik wil mij verbinden met u. Wilt u mij mijn vreugde teruggeven? Dat ik de omstandigheden loslaat en u vasthoud. En dan zal hij de vrede van God geven die alle verstand te boven gaat. Amen. De mannen van Grien komen weer naar voren. En die gaan een lied zingen waarin ze gaan zeggen, hij zal harkje naar dij. God die zal je horen als je dit probeert. En die alles tjen, viel die verslein. God zal jaren naar die, voor de loften zwart, best alleen een. Hij zal harkje naar die, hij zal harkje naar die, altijd harkje naar die. Hij begreep wat een mens geviel. Hij zal hartje naar die. Als verloren best, je leefde meer krijgt. God zal jaren naar die. Als het op pine hast, of heel slim lijst. Hij zal hartje naar die. Hij zal hartje naar die. Altijd hartje naar die. Hij begreep wat een mens geviel. Hij zal hartje naar die. Als die wij trof joer, trof watermat. God zal jaren naar die. Gries het die dan on, hasten bang had. Hij zal hartje naar die. Hij zal hartje naar die. Altijd hartje naar die. Hij begreep wat een mens geviel. Hij zal hartje naar die. Hij zal hartje naar die. Altijd hartje naar die. Hij begreep wat een mens geviel. Hij zal hartje naar die. God zal hartje naar die. Zoals we altijd doen tijdens elke dienst, doen we het in deze aparte dienst, verspreid over alle huizen ook. We denken aan andere mensen door voor ze te bidden,
maar ook door te collecteren. Deze weken collecteren we voor de voedselbanken vanuit onze regio, in onze regio. Die hebben die hulp nodig. Ook voor hen is alles anders. Misschien wel minder mensen die mee kunnen werken. Ze moeten dingen bezorgen. En het hele gebeuren met winkels werkt ook anders. Dus van harte bij u aanbevolen. Als u dat nummer opschrijft, dan kunt u daarna overmaken. Of u gaat naar kerkcollecte.nl. En op die manier kunt u toch ook iets voor een ander betekenen. Zullen we weer met elkaar bidden? Dan doen we nu onze ogen weer dicht. We vouwen onze handen. Laten we bidden. Trouwe Vader in de hemel. In deze wereld gebeurt zoveel ellendigs. Dat het ons benauwen kan. Depressief kan maken. Misschien stoppen we liever onze kop maar in het zand. Het is soms ook gewoon te veel. En u weet alles. U ziet dat voortdurend. En u begrijpt het echt. We vinden dit aangrijpend. We vinden dit buitengewoon. Dus we vertellen u niks nieuws als we tegen u zeggen: Heere, ontferm u over deze wereld. Over de ellende die er is. Over al die zieke mensen die er nu in coma in intensive cares liggen. Over anderen die op hun kamers in het ziekenhuis liggen, bang dat ze daar naartoe moeten. Mensen die thuis zich ziek voelen en vrezen, heb ik het nou of niet? En dan nog al die andere mensen die hun gewone, ja, wat is gewoon? Die hun gewone ziektes hebben en hun gebreken. Heren, wij brengen de wereld naar u en zeggen: Heer, we zijn in grote nood. Wilt u zich ontfermen? En één manier waarop u dat kennelijk doet, is dat mensen opeens toch geraakt worden, waardoor ze anders reageren. En daar zijn we u dankbaar voor. Dat mensen op elkaar letten. En daar hoeven we gelukkig niet gelovig voor te zijn, hoewel dat natuurlijk wel kan helpen. Maar dat mensen lief willen zijn voor elkaar. Dank u wel daarvoor. Wilt u dat zegenen, Heer, als ze dat proberen? We bidden u, Heer, voor de overheid. Die uiteindelijk de leiding moet hebben en ook gelukkig neemt van dit hele gebeuren. We bidden u voor minister-president Rutte, voor de ministers die daar werken. We bidden u voor alle Kamerleden die met hem meewerken door kritische vragen te stellen en soms te ondersteunen. We bidden u voor alle lagere overheden, zoals ze heten, voor de burgemeesters en voor de wethouders. Voor alle ambtenaren die zo hun rol spelen, of het nou gaat om het beheersen van de ziekte of als het gaat om de economische gevolgen. Heer, we bidden u, wilt u ze zegenen? En heel wat van hen bidden zelf voor hun werk. Wilt u hen in het bijzonder nabij zijn en wijsheid geven? We bidden u uiteraard, Heer, voor het zorgpersoneel. In allerlei soorten en maten. Dokters, verpleegkundigen, de schoonmakers, de thuiszorg, de mantelzorgers. Alles gaat anders, Heer. Alles is spannend en het is soms te veel. Wilt u kracht geven? Wilt u moed geven? En wilt u ook praktische oplossingen geven als er spullen tekort zijn en als allerlei mensen links en rechts proberen dingen te regelen? We bidden u voor anderen in vitale beroepen. We bidden u voor de politie, de brandweer, ambulancepersoneel. We bidden u ook voor de juffen en de meesters, de leraren, de onderwijzers, die allemaal nog proberen iets draaiend te houden. Wilt u ze helpen, Heer? En dan denken we gelijk ook aan de kinderen. En we beseffen dat voor sommige kinderen dit bijna niet te verdragen is. En het breekt ons hart, Heer. We bidden u om oplossingen. Voor individuele situaties die toch eigenlijk een soort ramp zijn. We bidden u, Heer, dat u oplossingen geeft bij instanties die daar naar zoeken. We bidden u voor de zieken en de ouderen. De zieken met al hun verschillende ziektes en de zieken die misschien het coronavirus hebben. Wilt u uw hand op hen leggen?
Wilt u hun lichamen zegenen, zodat het herstel kan komen? En als het anders gaat, dat ze dan hun leven aan u kunnen overgeven. Wij bidden u voor de ouderen, voor wie het toch wel heel bizar moet zijn om voortdurend maar te horen dat zij zo'n risicogroep zijn. Dat ze balanceren op de rand. Wilt u ze moed geven, helemaal als ze alleen zijn, het soms niet meer begrijpen. Wilt u zich ontfermen? En dan bidden we u voor degenen die rouw dragen. Rouw omdat iemand gestorven is door corona of rouw omdat iemand gestorven is door iets anders. Wilt u de trooster zijn, Heer? Als ze hun hand opheffen om aan u vast te grijpen, zoals ik het in de preek heb verteld, Heer, wilt u ze dan tegemoetkomen? Met uw vrede die alle verstand te boven gaat. En we bidden u voor de armen in deze wereld. In ons eigen land, daklozen, mensen die het financieel nou niet meer redden, maar zeker ook de armen verspreid over de wereld. De vluchtelingen in hun kampen die geen afstand kunnen houden. De vluchtelingen die onderweg zijn. De armen in zoveel landen waar geen vangnetjes zijn en waar geen zorg mogelijk is. Heer, wat een wake-up call is dit voor ons als wereld. Wilt u ons helpen om hen niet uit het oog te verliezen, omdat het onszelf nu moeilijker gaat, dat we vergeten hoe die anderen eraan toe zijn, vaak zoveel erger dan wij. Heer, ontferm u. Uiteindelijk bidden we voor onszelf, Heer, zoals ik in de preek dat genoemd heb, voor al die dingen die we doormaken. Het verdriet, Heer, dat we mensen niet kunnen zien, onze ouders niet of onze kinderen en kleinkinderen niet. Ons eigen geduld wat we verliezen. De moeite die we hebben om financiën of over omstandigheden. Heer, wilt u zich laten zien? Wij bidden, Heer, om de vrede die alle verstand te boven gaat. En we bidden ook, Heer, vanmorgen, dat wil ik tot slot bidden, voor iedereen die nu probeert om te geloven. Die nu opnieuw bedenkt dat u er bent, dat u er is. U er bent, ja. We bidden u, Heer, dat iedereen in gedachten zal hebben dat u daar staat als een vader met wijd open armen. En als wij gaan praten, zo briek en zo krakkemikkig als ons gebed dan soms ook maar is, dat hij houdt neer, dan staat u daar. En dan heet u ons hartelijk welkom. Iedereen mag komen naar u. Dat bidden we, Heer. Zo bidden we al deze dingen in de naam van de Heer Jezus, uw Zoon, onze Heer. Amen. Als slotlied zingt Grien over wat ik aan het eind bad, dat de Vader met wijd open armen staat en zegt, kom maar naar je huis terug. Nacht is uit, zuster, uit die dag breng je jacht. Kom waarom naar die huis. Het eerste was dus juist, is alles was net haast. Kom waarom naar die huis. Al die goal, door die net goed. Kom waarom naar die huis. Smied in kruisdag zo. En waarin je die aan het houdt. Kom waarom naar die huis. Kom waarom naar die huis. Kom waarom naar die huis. De bruid is net in thuis. Wij geven wat bij in het tiert. Kom waarom naar die huis.
Nou sjans je jacht in een tunnel, als genießers meer in vuur. Kom waarom naar die huis, was voor mij door ons spul, maar jorde die net steen. Kom waarom naar die huis. Nou feels die brutsen, leven valt die schwer. Kom waarom naar die huis. Nou is die storm op zee, maar geen haven in het zicht. Kom waarom naar die huis. Kom waarom naar die huis. Kom waarom naar die huis. De brand is net in thuis, wij gaan voorbij in de tijd. Kom waarom naar die huis. Daar liep het niet in een vraat, was een goede dwangkist. Kom waarom naar die huis. Alles wat keert trok krachten, die stoel zelf net kist. Kom waarom naar die huis. Du kriegst mij her op het warken, du zelf kist. Kom waarom naar die huis. Dan is ik maar nog blies, ja, maar du bist nog net zo vier. Kom waarom naar die huis. Kom waarom naar die huis. Kom waarom naar die huis. De raad is net in thuis, wij gaan voorbij. Kom waarom naar die huis. Vanaf hier ook even dank aan iedereen die hier aan meegewerkt heeft. De mannen van Grien, Eddy, Hanneke en alle vrijwilligers die het technisch mogelijk maken. Die collecte die kunt u overmaken, maar dan moet ik even het goede e-mailadres noemen. Het goede URL van de website noemen. Het is kerkcollecte.com. Dus bij NL komt u er niet, kerkcollecte.com. Daar moet u dan even naartoe. Nou, wij mogen de draad van ons leven weer oppakken onder de zegen van God. Laten we onze ogen sluiten en dan mag ik u de zegen geven. De genade van de Heer Jezus Christus en de liefde van God de Vader en de gemeenschap van de Heilige Geest, zij en blijven met u allen op elke plek waar u bent. Amen. En we sluiten af door u mag het meedenken en meezingen als u dat wilt. In het Fries, ga met God.
En hiermee ben we aan de eindkant van deze kerkdienst weer rechtstreeks te zien op RTV NOF. Tegen dank voor het zien. Zoals Bernard al zei, de collecte kun je doen op kerkcollecte.com. En ik zal meteen je nog een keer het rekeningnummer van het kerken waar je zelfs het bedrag naar oermeids kennen als je de voedselbanken via deze diensten steunen willen. Iedereen van deze dag kun je via onze social media kanaal, via onze website rtvnof.nl de uitzending nog eens een keer weer waarom zien. En van Jonne wordt er ook nog een keer herhalen op onze televisiekanaal. Namens alle vrijwilligers wensen we jou nog een hele goede snenta. Pas op jezelf, pas op elkaar. Stay safe, zeggen we dan deze week. En heel graag ontnaaien weken. Goeie snij.